aantal jaar geleden hebben we de toeter op de waterscooter gehad. Dat was ook met de Sneekweek hier. Helemaal alles los. En nu met die boot na ook weer helemaal. Ja, die originele zanger, Jonas Altberg uit Zweden, die heeft daar wat problemen mee dat wij hem in het Nederlands hebben gedaan. Want wij hebben natuurlijk gewoon in Turkije hebben wij hem gehoord, was een mega hit, hebben we gelijk vertaald. Ook toestemming gevraagd zelfs. En dat was op dat moment was dat geen probleem. Maar ja, nu het zo'n succes gaat worden, is hij een beetje bang dat zijn versie in de weg zit in Nederland. Maar ik denk dat we elkaar gewoon meetrekken in de lijst. Want hij staat gewoon in de lijst en wij ook. Dus volgens mij loopt het allemaal met de sisser af. En een dreigende rechtszaak? Ja, we hopen het eigenlijk, want hij heeft geen podium op te staan. Maar ik denk dat Warner, die maatschappij waar hij bij zit, die zal wel zo verstandig zijn om er niks mee te gaan doen. Want je mag gewoon coveren. Dus onze liederen worden gewoon in Duitsland en in België ook gecoverd. Dat kan ook wel moeilijk lopen doen, maar dat is alleen maar leuk. Tringelingeling, hey, tringelingeling. We treden jullie op voor kinderen, voor volwassenen. Wat vinden jullie het leukste? Ja, ik vind kinderen wel superleuk, vaak 's middags natuurlijk. Maar 's avonds om 1:30 in een feesttent die hebben al zijn dag gehad, dat is ook perfect natuurlijk.